You're watching Channel 1 and this is the cooking series. Welcome to Romelo's Small Kitchen. Goedenavond, warme groetjes uit Eindhoven. En het is vrijdagavond en ik ben net terug uit werk. Maar toch heb ik gedacht om iets lekkers te maken. Dit is INKVIS Adobo. In sommige gedeeltes van Spanje en Portugal misschien heet dit als Calamar Encebollado of Escabeche. Maar maakt niet uit. Het is gewoon lekker. Dit zijn de ingrediënten. Natuurlijk hebben we INKVIS nodig. Dit is squid, niet de octopus squid. En voor de sofrito hebben we de knoflook en uien nodig. Zout en peper. Olie voor het roerbakken. En azijn. Alle onze adobo recepten hebben azijn nodig. En voor een beetje vuur en decoratie, chili. Eerst gaan we de inktvis schoonmaken. We gaan de graat, is dat graat, uithalen. Het ziet eruit als een plastic. Ik heb geleerd op mijn basisschool dat inktvissen zijn molens in de sortering van dieren. Maar ik begrijp het nog steeds waarom hebben ze dit plastic-achtig graad op boten. Weten jullie, dit is mijn eerste maand om YouTube filmpjes te maken. En dan heb ik iets geleerd dat het kookles hoeft niet alleen lesgeven. Het moet een beetje entertainment zijn. Daarom heb ik ook een beetje gedecoreerd. Ik heb dit gekozen. En rood. Het is goed te zien. We gaan beginnen met roerbakken. En natuurlijk, we gaan deze apron gebruiken. Ook mijn cameraman weet het niet wat apron in Hollands is. We gaan doen het roerbakken. Sofrito heet dit in Italiaans en Spaans. Dit is gewoon de basis roerbak van de knoflook en de uien. Meestal gebruik in veel recepten. Er zijn altijd discussies welke gaat eerst, de knoflook of de uien. Ze zeggen dat als je de knoflook eerst plaatst, het brandt snel. Daarom ze zeggen dat de uien moet eerst voor voldoende tijd te karamelliseren. Misschien dat kijk dat volgen. Eerst de uien. Als jullie zijn aan het wonderen wat dit is, het is gewoon een plank van mijn oven. Gewoon mijn tegel hier te beschermen. Ik kook regelmatig hier. Straks ga ik een beetje wat we noemen als shout-out de andere YouTubers in mijn thuisland die mij een waardering of een ondersteuning gegeven hebben de afgelopen weekend. Ik stel echt op prijs die ondersteuning, dat bemoediging dat ze hebben mij gegeven afgelopen weekend. Onze hugs. Dat noemen we hugs of knuffels. Er zijn spelachtige woorden dat ze gebruiken, de jongeren. Ik ben bang dat ik de oudste ben. Maar de taal over het ondersteuning is gevarieerd. Het is altijd leuk. Ik heb echt genoten het plakken met hen die afgelopen weekend. Dat heb ik nou de knoflook geplaatst. Ik denk dat we klaar zijn voor het toevoegen van de inktvis. Squid, niet de inktvis dat we kennen. Dit is squid, niet de pulpo.
En roerbakken. Geef het een beetje rond 3 tot 5 minuten roerbakken. De rood zit eruit, hè, tegen het zwart. Ik ben blij dat ik dit paan gevonden heb in de kelder. Ik gebruik het niet. Het is te groot voor mijn gewone gebruik. Maar dankzij de YouTubing heeft hij een bedoeling gevonden. Ik was van plan om dit naar de kringloopwinkel te geven, maar dankzij YouTube. Morgen is zaterdag en ga ik werken in die tuin. Dit kanaal heeft 2 series. Koken en tuinieren. Ik hoop dat morgen droog is, zodat ik in de tuin kan werken. Ik ga peulen beginnen. Ik ga de dalles controleren. En ik ga ook de chayotes verpotten. Die zijn al te groot. En het is ook te vroeg om voor hen in het grond te verplanten. So, gewoon verpotten. Ik heb ook een huisje in de tuin. Ik heb 2 jaar geleden gebouwd. Zelf gebouwd. Dit ruikt niet meestal lekker op deze vast. Inkvis ruikt niet lekker soms. Maar wacht maar tot andere ingrediënten toegevoegd worden. Azijn doet het magie van geuren. Dit is 1 kilo, zo we gaan half kop azijn gebruiken. Verspilling daar, Romelo. En als in alle gerechten die azijn gebruiken, niet raken, niets roeren. Laat het mengsel gewoon koken voor ongeveer 3 minuten. Totdat het harde kookt. Gewoon achterlaten. En niet geen deksel gebruiken. Laat de aciditeit evaporeren. Het is al 3 minuten. En nu kunnen wij de recept roeren. We kunnen nu de zout en peper toevoegen. 1 kilo verdient half lepel. Al gusto. Hoeveel jullie zou graag hebben. En peper vers gemalen. Dit Peugeot molen heb ik gekocht in België. En natuurlijk voor een beetje vuur en decoratie. De chilis. Veel meer minuten denk ik is klaar. En momenteel geef ik gewoon een shout of begroeting aan de nieuwe abonnees van dit kanaal. En Simply blog. Ik kan het lezen, ik heb mijn bril nodig. De volgende. Simply blogs. Oh, Simply G blogs, dat is haar naam. Dank u wel. Ik heb ook appreciation gekregen van haar. Dank u wel. 2 Rachel ideas. Oké, dank u wel. Heeft mij 4 dagen gevolgd. Misschien ook wachten voor mijn abonnement voor zijn kanaal. En Shishi from America. En Neil ook. Zo, ik geef aan jullie mijn grote knuppel. Maar in Holland, wie meestal doet het knuffel niet.
We doen kusjes in 3 keer zo. Maar in ons YouTube-gezelschap, we zeggen gewoon hugs, Jacob, in onze taal. Dankjewel. Het koken is geen science en soms komen het resultaat dat we niet verwachten. Soms het is een beetje zuurder dan we verwachten, maar we kunnen altijd iets doen. Een beetje suiker toevoegen en zuur en het wordt geneutraliseerd. Een theelepel is voldoende. Dit kookt al 4 minuten en is klaar. Dankjewel. Dat is onze gerecht. Squid adobo of INKVIS adobo. Het is makkelijk en is heel goed met witte rijst of baguette. En met pilsje of rosébij. Dankjewel, Romolo hier uit Eindhoven. En hugs voor jullie. Tot volgende keer.